Reduzem had altijd een heel sportief dorp geweest. Dat kan je zien, er zijn alweer medailles en bekers. Maar je kan nog zo sportief wezen, je hebt orenmeesken nodig. Je hebt mensen nodig die wat organiseren kunnen. Je hebt mensen nodig die de faciliteiten beschikbaar stellen. En daarin is Reduzem altijd heel sterk geweest. We hebben altijd hele goede trainers gehad. We hebben de kerken achter ons die een proteïeld in de diverse organisaties zet. En dat is een hele goede zaak. Je kan nog zo goed ballen en nog zo goed keertsen en nog zo goed vierspringen, maar je hebt mensen om je heen nodig. En dat is voor mij het geluk van Reduzem, want er zijn genoeg mensen die wat voor een oordeman willen.